En dan nu, dames en heren, de laatste uit de eerste groep. En dat is nummer 52. Nummer 52. Secondeur 52, Wiebald Z. Hengst van april 2015. Vader is Hette 481. Moeder is sterk preferent en is een dochter van Beert 411. Fokkers, familie J.J. van de Zijp in Terkappelen. En de eigenaar en familie van de Zijp en L. Medema. Wiebald zet de laatste uit de eerste groep. Nummer 53 blijft afwezig. Wacht tot slot van de eerste groep, derde bezichtiging hengsten, dames en heren, waar u als publiek weer fijn weet mee te leven. Al nu, enerverend moment, interessant moment, want zo dadelijk gaat de jury bepalen welke hengsten een ronde verder gaan, een etappe verder richting het centraal onderzoek. Dat betekent dat de eigenaar, de fokkers hierachter, vandaag niet gehuldigd gaan worden. Die gaan we morgen in het zonnetje zetten. Morgen zullen alle hengsten in aantal groepen terugkeren. Die worden aangewezen voor het centraal onderzoek. Spannend muziekje en zo dadelijk het oordeel van de jury. We zullen zien. Het spannende muziek, dames en heren, want een belangrijke beslissing zal worden genomen. Belangrijk voor het voortbestaan van toppaarden binnen de Koninklijke Vereniging, het Fries Paardenstamboek. Fries Paardenstamboek wat een jubileumjaar viert, 140 jaar bestaan. Welke paarden gaan getest worden?
Centraal onderzoek nu al 2 maal zeer succesvol plaatsgevonden. Het mooie hippiecentrum Exlo, wat mooier en mooier wordt, een topaccommodatie aldaar. Het woord aan de voorzitter van de jury, de heer Draaier. Ja, dames en heren, ook van onze kant hartelijk welkom op deze derde bezichtiging. En al genoten van een groot aantal paarden en dat willen we mee beginnen, op een eigenlijk bijna allemaal op een goede manier zich voorgesteld. Heel veel rust wat we graag willen hebben. En dus dat ging heel paarden krijgen een gelegenheid tot dragen de komende bewegingen af te maken. Dat was bij deze groep een compliment waard. Dus daar wil ik even mee beginnen. Ik hoop dat we dat deze hele middag zo kunnen volhouden. Dan beginnen we met nummer 3. Deze krijgt een uitnodiging voor het project Centraal Onderzoek. En de uitslag van nummer 11 krijgt een uitnodiging voor het Centraal Onderzoek. De uitslag van nummer 13, imponerende verschijning, met een zeer aansprekend in het front, iets gezonken in het middenstuk. Toont voldoende lossigheid in zijn manier van bewegen. Maar zou er wat sterk vanuit de achterhand kunnen aantreden, wat flitsender en een bemerking op het correctheid meewerken gaat niet door naar de volgende ronde. Nummer 26 krijgt een uitnodiging voor het Centraal Onderzoek. Krijgt een uitnodiging voor het Centraal Onderzoek. Nummer 30 krijgt een uitnodiging voor het Centraal Onderzoek. De uitslag van nummer 32. Paard met een goed Fries voorkomen, ietsje halfdiep met de borst, verder correct van bouw. Maar we zien toch graag dat hij in zijn manier van bewegen wat sneller aantreedt en meer balans toont. En het bemerken op het correctheid meewerkt gaat niet mee naar de volgende ronde. De uitslag van nummer 37 krijgt een uitnodiging voor het Centraal Onderzoek. Nummer 51 krijgt een uitnodiging voor het Centraal Onderzoek. Nummer 52 krijgt ook een uitnodiging voor het Centraal Onderzoek. Prachtige collectie hengsten die getest gaan worden in de loop van het jaar, dames en heren. Nog even de nummers 3, 11, 26, 28, 30, 37, 51 en 52. Invited selected for performance test are the numbers 3, 11, 26, 28, 30, 37, 51 en 52. Gaan we naar de tweede groep, derde bezichtiging hengsten. Zoals gezegd zullen morgen alle hengsten die worden uitgenodigd voor centraal onderzoek gepresenteerd worden in een aantal groepen.
dan willen ook de mensen achter die hengsten graag in het zonnetje zetten. Dat op de zaterdag met de hengstenkeuring van de Koninklijke Vereniging Het Fries Paarden Stamboek. We beginnen aan groep 2. ...62 opgesteld, 62, 62, 62, Bauke K. Zijn bij de jaargang 2016. Vader is Fabe 348, moeder een stermerrie van Fritse 423. Gefokt bij de familie Kruis in Heeg. Zijn ook de eigenaren samen met de familie Valmer van de Nieuwe Heuvel in Lunteren. Presentatie in de derde bezichtiging van catalogus nummer 77. Nummer 77, nummer 77, nummer 77, le nummer 77,
Aart van Osterberg. Vader is Beert 411, de moeder een modelmerrie van de hengsten Duitsen 420. Fokker eigenaar Bernard Kraaien in Lotte Osterberg. We zien de binnenkomst van catalogus nummer 87. Nummer 87 in de keuringsbaan. Nummer 87. 87, Auke van Nico Stebels. Zoon van Jorn 430 uit een kroonmerrie van Pier 448. Fokker de heer J. van de Boogaard in Weert en de eigenaar Zomerstaten BV in Barendrecht.
hengst nummer 89. Nummer 89. 89. De nummer 89, de nummer 89. Karsten van Stal Sipma. Vader Maurits 437. Moeder Sterberry van Dries 421. Fokker eigenaar familie P. Sipma in Rottum. Kijk naar de tweede ophengsten in de derde bezichtiging. We gaan door met catalogus nummer 93. Nummer 93. Nummer 93. La 1993. Berend van Aljib. Vader Maurits 437. Moeder is een stermee van hengst Jisse 433. Fokkers BA Arts en AC Arts in de Beets zijn ook de eigenaren samen met de familie P. Sipma in Rottum. Catalogus nummer 93.
En Hengst heeft de baan verlaten. De volgende is alweer binnen. Stel u voor aan nummer 96. 96. Nummer 96. 96. 96. Age Hielke Z. Zoon van Norbert 444. Moderne Kroon Sportberry van Duitsen 420. Fokker A. van der Zee in Oud-Woude. En eigenaar mevrouw van der Arken P. Wijbenga in Oud-Woude. Nummer 96 nu. In bezichting nummer 3 gaat Hengst nummer 103 zijn opwachting maken. Nummer 103, Bernard P. 103, 103, Saint-Ouen. Bernard P. is een zoon van Meeuwers 438. En de stermerrie van Onne 376. Fokker aan Pen in Blesdijken. Hengst in bezit van mevrouw Schalkwijk Algeda uit Maarsen.
Hengstekeuring van de Koninklijke Vereniging Fries Paardenstamboek begon vorig jaar in Drachten met 300 hengsten in de eerste bezichtiging. Strenge selectie daar in Drachten. Uiteindelijk waren er 89 hengsten in de tweede bezichtiging. En van die 89 hengsten zien we vandaag 50 hengsten in bezichtiging nummer 3. En dan afwachten hoeveel hengsten er worden uitgenodigd voor het centraal onderzoek. Wat er dan weer overblijft, dat is meestal een klein aantal. Met andere woorden, een lange weg te gaan. We kijken naar nummer 116, 116, 116, de nummer 116. Opgesteld Bentley uit Alle Kloosterveen, zoon van Torben 466. Moeder is een kroonmerrie van Jisse 433, gefokt en in bezit van mevrouw G. Oldenburger Wessels uit Hooghaden. Boeiend, dames en heren, om de hengsten te zien, te bekijken qua model, te bewonderen in de beweging, de stap, in de draf. We kijken naar de nummer 123, 123, 123, ook van de klaster. Vader Torben 466, moeder stermerrie van de hengst Tjalf 443. Fokker-eigenaar O.M. Maus in Koudem.
zijn alweer bij de laatste hengst in de tweede groep van de derde bezichtiging. Catalogus-nummer 128 komt binnen. 128, 128, 128, Allert van de Dembro Stables. Zoon van Challe 454. Moeder een stermerrie van Uldrik 457. Fokkers-eigenaren Dembro Stables in Mierlo. De laatste in groep 2. Als waren ze. Hele tweede groep, dames en heren, komt nog eenmaal binnen. Als u daar nu als fokker of eigenaar een paard hebt lopen, dan worden dit weer de momenten van de waarheid. De momenten waar het op draait. Spannend, spannend, spannend. Welke hengst gaat richting het Centraal Onderzoek later dit jaar in Exlo? Mooi om te zien, Friese paard. Niet alleen populair in eigen land. Bezoekers uit de hele wereld zijn weer afgereisd naar de hengstenkeuring in dit feestelijke jaar. Want in 1984 werd opgericht de Frisian Horse Association of North America, de FANA. En dat is precies 35 jaar geleden. Ze gaan er deze zomer een fantastische happening van maken. Kunnen nog sponsors gebruiken, kunnen bezoekers gebruiken, vrijwilligers. In Alberta zal het plaatsvinden van 15 tot en met 17 juli 2019. Meet and greet op maandag. Prachtige quadrilleën. Friese chaisen zijn ook in het verre Amerika, in Canada, daar te bewonderen. En zo is er een heel programma opgezet.
Wilt u er meer over weten, verwijs ik u naar de site van de VANA of neem contact op met een van de organisatoren. Telefoonnummers van de organisatiecommissie vindt u op de website. 35 jaar Frisian Horse Association of North America. Koppel er een mooie vakantie aan vast en hebt een geweldige ervaring. Spannend is het wederom vandaag, dames en heren. Hengsten staan er prachtig voor. Ze kunnen niet allemaal het goede licht krijgen. Even rust, even rust. Even een beetje hulp van de voorbrengers. Uitstekend. En dan gaan we weer stappen en opstellen. Want de heer Draaier heeft de microfoon alweer in handen. Voorzitter van de jury zal de uitslag bekendmaken in de tweede groep. Mooie beelden. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van de tweede groep. We beginnen met nummer 62. Deze krijgt een uitnodiging voor het Centraal Onderzoek. Nummer 77 krijgt een uitnodiging voor het Centraal Onderzoek. Nummer 87 krijgt ook een uitnodiging voor het Centraal Onderzoek. Nummer 89 krijgt ook een uitnodiging voor het Centraal Onderzoek. Nummer 93 mag ook mee naar het traject Centraal Onderzoek. En ook nummer 96 krijgt een kans voor het Centraal Onderzoek. Nummer 103 krijgt ook een uitnodiging voor het Centraal Onderzoek. Uitnodiging. Uitslag voor nummer 123. Uitnodiging voor het Centraal Onderzoek. Dan de uitslag van nummer 128. Zeer fraai gemodelleerd. De hengst, zeer aansprekend in het front. Die ook een mooie manier van draven liet zien. Met ruimte en elasticiteit. Alleen de stap en daarbij in de bouw, het gezonken middenstuk, is hetgene wat hem keert voor een uitnodigend Centraal Onderzoek. Prachtige collectie hengsten, dames en heren, uitgenodigd voor het Centraal Onderzoek. Proficiat aan de fokkers en eigenaren achter deze hengsten. Morgen wordt u binnenverwacht in de piste bij uw hengst bij de presentatie. Nog even herhalen. Uitgenodigd zijn voor het Centraal Onderzoek nummer 62, nummer 77, 87, 89, 93, 96, 103, 116,
en 123. We gaan naar de derde groep. Voorlopig, dames en heren, 17 hengsten aangewezen voor het centraal onderzoek. We hebben 2 groepen gehad, we hebben nog 3 groepen te gaan. Vanavond de Frisian Proms. Dat was top gisteravond en dat gaat het ook vanavond weer worden. We beginnen aan groep 3. Firma Koopmans weet altijd de juiste tune erachter te zetten. Prachtige binnenkomst van catalogus nummer 131. 131, 131. Amano. Amano is een zoon van Challe 454. De moeder is stermerrie van Dartsen 420. Fokker, eigenaar W.H. Jansen in Venlo. Catalogus nummer 132.
132 nu. 132. 132, 132. Opgesteld is de hengste Ade van Egmadi. Een zoon van Janne 454. Moeder is een kroon sportmerrie van Hartse 425. Fokker-eigenaar de heer J. Hilverda in Akmarijn. In de keuringsbaan in bezichtiging nummer 3, catalogus-nummer 136. 136, San Francis, Bernd van de Kenningswij. Zoon van Janne 454, uit een stermerrie van Tjerk 328, fokker-eigenaar G. Rorda in Veenklooster. Nummer 136 nu.
140 jaar Koninklijke Vereniging Fries Paardenstamboek. Geweldig stamboek, dames en heren, met heel veel belangstelling voor de Friese paarden op de hele wereld. 2018 is ook een jaar om niet snel te vergeten. De Stormruiter als hoogtepunt. 22 uitvoeringen, 104.000 bezoekers hebben genoten van het Friese paard hier in Leeuwarden. Wij kijken naar de nummer 158. 158, 158. Ben is Arke van den Elsbos, zoon van Alke 468, moeder Stermerrie van Beert 411, fokker-eigenaar RGA ten Tije in Haaksbergen. Kadalers nummer 162 in de derde bezichtiging. We kunnen vaststellen, dames en heren, dat de hengsten zich goed laten zien vanmiddag in deze derde bezichtiging. Het is echt genieten deze middag. Nummer 162 opgesteld. 162, 162, André van de Goorngamiden, zoon van Alke 468, uit de sterrenmerrie van Gjalt 426. Fokkers en eigenaren H&R Brandsma. Dat is de nummer 162 dus.
182 is de volgende hengst, de nummer 182, 182, 182, 182, Berend K. is de naam. Zijn vader is Alwin 469. De moeder Stermerie van Uldrik 457. Zij Kamstra in Oud-Woude staat de boek als fokker. En de eigenaren Elvis Martien Stork Otterlo en Tom Valmer in Lunteren. Catalogus nummer 182. Deze derde groep, derde bezichtiging hengsten, kijken we naar catalogus nummer 188. Nummer 188, 188, 188, Atse van het Schaar, zoon van Alwin 469. Moeder is een sterk preferente Marie van Dortsen 420. Fokkers-eigenaar familie F. de Jong in Katwijk. Nummer 188.
En dan nu nummer 201. 201. Next stallion, number 201. De nächste hengst nummer 201. Les talons suivants, le numéro 201. Opgesteld Alexander H. Vader Bene 476. Moeder heeft het predicaat sterpreferent. Er is een dochter van Sape 381. Jan Hellings in Meeuwen, België staat de boek als fokker. Eigenaren T. Zwanen en Hestegaarden, Beek en Donk. Nummer 201. ...202 nu. 202, 202, 202. Benjamin, misschien wel de jongste van het gezelschap, 1 juni 2016 geboren. Ook een zoon van Bene 476. En een sterpreferente Mary van Beert 411. Susanna Kartna. En Trezietje is de fokker. En de hengst in eigendom van mevrouw P. Zeden uit Luttelgeest. Benjamin, nummer 202.
We gaan deze derde groep afstarten met catalogus nummer 223. Nummer 223, 223. Opgesteld is de hengst Bernlef van het Veldhuis, zoon van Gerben 479, een stermerrie van Dries 421, fokeigenaar J. Wijnstra in Marsum, de nummer 223. Prachtige collectie hengsten in deze derde groep. Zo dadelijk weer verder selectiemoment. De jury heeft ze nu 3 keer gezien. Eerste optreden in Drachten vorig jaar. De kooi was gisteren opgesteld. Daar de tweede bezichtiging. En nu bezichtiging nummer 3. Welke hengsten gaan we uittesten? Welke gaan we uitproberen in het Centraal Onderzoek? Tot nu toe zijn er 17 hengsten uitgenodigd. En ook hier zagen we veel kwaliteit voorbij komen. Zo dadelijk weer de uitslagen van de juryleden. Jaap Boersma, Frank Jespers, Harry Laarder.
Jury is eruit, dames en heren. Gaan meeluisteren. De uitslag van groep 3. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van de derde groep. En de uitslag van nummer 131, die krijgt een uitnodiging voor het Centraal Onderzoek. De uitslag van nummer 132 krijgt een uitnodiging voor het Centraal Onderzoek. De uitslag van nummer 136. Een paard die heel mooi in het model staat. Sierlijk paard. Die ook een goede manier van beweging toont. Goed van de vloer kwam. Zou in stap iets kunnen ruimer. Maar gezien zijn nevenbevindingen gaat deze niet mee naar het Centraal Onderzoek. Nummer 158 die gaat mee naar het Centraal Onderzoek. En ook nummer 162 krijgt een uitnodiging voor het Centraal Onderzoek. Uitslag van nummer 182 krijgt een uitnodiging voor het Centraal Onderzoek. Uitslag van nummer 188. Deze krijgt een uitnodiging voor het Centraal Onderzoek. Dan de uitslag van nummer 201. Een paard die heel mooi in het model staat. Zeer aansprekend in het front, hard beenwerk, loopt met veel balans en techniek. Vormingsstand is voldoende correct, maar gezien de nevenbevindingen gaat deze niet mee naar het Centraal Onderzoek. Dan de uitslag van nummer 202, paard wat goed in het model staat, correct van bouw. Heeft een mooie bovenlijn, veel kwaliteit in het beenwerk zelf. Maar in zijn manier van draven zien we graag meer gebruik, met name van het voorbeen. En meer balans en meer oprichting gaat niet mee naar het Centraal Onderzoek. Nummer 223 krijgt een uitnodiging voor het Centraal Onderzoek. Nogmaals van harte proficiat, pakkers, eigenaren achter de paarden die uitgenodigd zijn voor het Centraal Onderzoek. We hebben er weer 7 bij uit deze groep. Mogen deelnemen aan het CO nummer 131, 132, 158, 162, 182, 188 en nummer 223. Mensen, het loopt perfect. We lopen een minuutje of 7 voor op het tijdschema. Het gaat fantastisch. En wij gaan zo dadelijk naar de 4e groep, 3e bezichtiging hengsten. Smullen van al het fraais wat het Friese paard u kan bieden. Juist op deze mooie tweede dag van de hengstenkeuring. We gaan weer verder.
29 is binnen. 229, 229, 229. Beent van de Legergeeën, Zoon van Hessel 480. Uit een ster sportmerrie van Tjalle 454. Fokker-eigenaar Thea Fatma in Gouw. ...238 te bewonderen. Nummer 238, nummer 238, 238, 238, Aartse RV. Vader Hessel 480. Moeder Ster, preferentemerrie van Jasper 366. Hengst gefokt en in bezit van mevrouw B.T. van der Meulen, Veenje in Gardijn. Nummer 238.
Enthousiasme hier op de tribunes, dames en heren. Mooi dat u geniet van de jonge hengsten. En we gaan door met nummer 248. Next stallion, nummer 248. 248, 248, Berend van het Kroesebeemke. Is een zoon van Heike 482 en een sterpreferentenmerrie van Olof 315. Fokker, eigenaar A.O. Dekker in Bakkeveen. Om op de toekomst voorbereid te zijn houden we tijdens de keuring een enquête onder het publiek naar de interesse in de fokkerij van Friese paarden. Leden van Jong KFPS kunnen je ondervragen. Jouw antwoorden worden direct op iPads ingevoerd. Mocht je benaderd worden, schroom niet, beantwoord de vragen. Kost maar een paar minuutjes van je tijd. En we kunnen er veel mee doen met die informatie. Dank u wel. In de derde bezichtiging gaan we naar catalogus nummer 251. Nummer 251. 251, 251, Ane van de Adelvij. Zoon van Johannes 484. En de modelmerrie van Harmen 424, gefokt bij J. de Groot in Spjald. En de heer J. Kleinstaan in Groningen staat te boek als eigenaar.
Ons team van ringmeesters heeft het achter de schermen weer uitstekend voor elkaar. Loopt geweldig goed vanmiddag in een mooi tempo. Al binnen is alweer de volgende hengst en die vindt u in de catalogus onder nummer 254. 254, 254, Aten van Hameren. Ook een zoon van Johannes 484 en een stermerrie van Lodewijk 431. Gefokt en in bezit van mevrouw H.A.T. Oshinga Timmermans in Vrouwenparochie. We zijn bij de groep, dames en heren, nakomelingen van Johannes. En ook de volgende heeft Johannes 484 als vader. En die volgende, dat is nummer 255, de nummer 255. 255, 255. Bernardus L.W., zoon van Johannes 484. Artemerie Wilma L.W., een stermerrie van Gjalt 426. Gefokt bij de familie Ludema in Witmarsum. De heer J. Kleinstra in Groningen staat te boek als eigenaar van Bernardus L.W.
Dan gaan we door met nummer 255. 256 al zelfs. 256, dames en heren. 256, 256, 256, Aisje van het Donkse Hof. Zoon van Johannes 484 en een stermerrie van Andries 415. Gefokt bij A. Kranendonk in Lochem. Eigenaar J.J. van der Meulen, Broek Noord, nummer 256. Opgesteld in de keuringsbaan in de derde bezichtiging, catalogus nummer 258, nummer 258, nummer 258, 258, 258, Bernie van der Meijkade. Zoon van Johannes 484 en een stermerrie van Norbert 444, fokker-eigenaar W.E. Lokhorst Ederveen.
Volgende hengst vindt u in de catalogus onder nummer 269. Nummer 269. Nummer 269, 269, 269. Alco van de Demro Stables. Vader Johannes 484, moeder Model Sportmerrie van de hengst Vetse 349. En deze Alco is dus gefokt en in bezit van de Demro Stables Mierlo. Laatste hengst start groep 4, nummer 270. 270, 270, 270. Brent Abe van Gardinga Staten. Johannes 484 tekent hier ook voor het vaderschap. Moeder, model Sportmerrie van Norbert 444. Jong Oosterhaven in Sum is de fokker eigenaar. De nummer 270.
Dat waren ze, de hengsten, dames en heren, uit groep 4 in de derde bezichtiging. De tweede dag van de hengstenkeuring. Koninklijke Vereniging het Fries Paardenstamboek. Prachtige drafmomenten ook bij de nakomelingen van hengst Johannes. En die had de eer om als hengst vermeld te zijn met de meeste nakomelingen op de hengstenkeuring. Ze komen weer binnen, dames en heren. De jury kijkt nog één keer. Zodat ik het resultaat van deze vierde groep met erachteraan nog 1 groep te gaan. En dan gaan we ons voorbereiden op alweer een topavond hier in de 2TC Expo in Leeuwarden, de Frisian Proms. Heerlijke middag, dames en heren, om al die hengsten, die jonge hengsten hier te aanschouwen. Voor sommigen gaat groen licht gegeven worden, voor anderen stopt het hier. U bent weer met velen gekomen hier naar Leeuwarden. Trouwens ook via Omroep Friesland kan iedereen vanmiddag weer live meegenieten. We gaan de hengsten opstellen. Harry Draaier, dames en heren, zal zo dadelijk bekendmaken welke hengsten richting het Centraal Onderzoek gaan. Spannend, spannend, spannend. Weer een bijzonder moment. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van de groep 4. Nummer 229 krijgt een uitnodiging voor Centraal Onderzoek. Nummer 238 krijgt een uitnodiging voor Centraal Onderzoek. De uitslag van nummer 248. Wat goed in het model staat, mooie bovenlijn heeft, start met voldoende ruimte, draft tot wel wat balans, veel buiging in spronggewicht. Zal wat meer kwaliteit in de grot moeten tonen en de manier van draven, meer oprichting en meer lichaamsgebruik, gaat niet mee naar de volgende ronde. Nummer 251 krijgt een uitnodiging voor het Centraal Onderzoek. Dan de uitslag van nummer 254. Een paard met een jeugdige opdruk, sprekend in zijn voorhand. Hij gaat niet mee, namelijk vanwege de bouw van het erg gebogen achterbeen. Waar hij meer buiging aan zou moeten tonen in het spronggewicht in de manier van stappen. Zo'n manier van draven iets meer kunnen ondertreden. En iets meer kwaliteit in de fokkeren kunnen tonen. Gaat niet mee naar de volgende ronde. Dan nummer 255 krijgt een uitnodiging voor Centraal Onderzoek.
nummer 256, die krijgt een uitnodiging voor centraal onderzoek. Dan de uitslag van nummer 258. Deze krijgt een uitnodiging voor centraal onderzoek. Uitslag van nummer 269. Uitnodiging centraal onderzoek. Dan de uitslag van nummer 270. Uitnodiging centraal onderzoek. Proficiat fokkers, eigenaren van de hengsten die door mogen naar het Centraal Onderzoek in 2019. Maar deze vierde groep mogen door. 229, 238, 251, 255, verder 256, 258, 269 en 270. Dan gaan we naar de laatste groep. Misschien nog even wat reclame maken, dames en heren, voor de FANA. Die bestaan 35 jaar. Gaan er een geweldige happening van maken in Alberta, in Canada. Noteer het alvast van 15 tot 17 juli aanstaande. En u moet dat eens gaan meemaken. Gewoon een lekkere vakantie plannen in juli. Midden in de zomer naar Alberta. En genieten van het Friese paard. In al zijn vormen worden ze daar gepresenteerd. Alle informatie op de site te vinden van de FANA, de Frisian Horse Association of North America. We gaan beginnen aan de laatste groep. En dan de Frisian Proms op de vrijdagavond. Morgen alweer de slotdag van de hengstenkeuring. 140 jaar Koninklijke Vereniging het Fries Paardenstamboek. In de derde bezichtiging, catalogus-nummer 274, 274, 274, 274, Bienze van de Lege Geën. Vader Johannes 484, moeder het sterpreferente Mary van Volkert 353, fokker-eigenaar T. Fopma in Gouw, de nummer 274.
276 nu. 276. 276. 276. Bronger van de Koten. Zoon van Johannes 484. Uit een stermerrie van Rindert 406. Gefokt door mevrouw Dijkstra Nicolai in Kootstertidde. Die is ook nog altijd eigenaresse, tezamen met S. Hoeksma in Drogeham. Catalogus nummer 276.